Voor gourmetsken kunnen de feestdagen zwaarder onvielen. Krijgt in deze periode missen je soms extra degene die het er net meer is. Als ben je ziek en viel je alleenig. Daarom kiest Lydia Annema van Burgum ervoor om bij de kriesdagen een brunch te organiseren om mensen bij elkaar te brengen. Dan juist mijn Christ, omdat iedereen, het lijkt alsof iedereen het heel gezellig had thuis en mooi is. En ja, dat ken ik soms ook wel eens spinnen dwam in mensen. En dat is die daar terug alleen nog veel gist. En ja, dan is het juist mooi om mijn Christ dit te organiseren, zodat iedereen dit gevoel om jermen mij en vielen mij. Ze organiseren dit net samen. Annema had zelfs ook belangrijke mensen uit haar leven verlen. Weer terug voor haar de feestdagen ook net de makkelijkste periode van het jaar is. Ja, mijn zus is vorig jaar overleden. En onze mem is ook op hele jonge leeftijd overleden aan kanker. Dus voor mij is het ik best wel een heftige tijd geweest. Nou dik een jaar. Dus ja, vanuit mijn stichting dacht ik vanaf 2013 al hele mooie dingen van mensen met kanker en rouw. En nu viel ik gewoon dat ik dit dwam wil en dat het voor mij een hele mooie onvulling is en een heel mooi doel voor iedereen eigenlijk. Met haar initiatief wil Lydia een breed publiek bereiken. De kriesbrunch is bedoeld voor haar Elsenien die het verlet had van celskip. Mensen die het haar alleenig vielen of alleenig binnen, maar ook voor waar het ziek is of in mijn missen maat. En dat hoeft zeker net alleenig. In principe meest ik wel met twee of bijvoorbeeld treien komen, hoeft echt net alleenig te komen, want dan kan de drempel echt wel hoog wezen. Dus meest echt wel met iemand meenemen als dat fijn vindt, want ja, ik zou het heel mooi vinden als straks hier de tafels vol zitten.